verder van overtuigd dat jullie nu al samen zitten te lachen en terug te denken aan vele mooie dagen die we allemaal samen hebben mogen beleven. Ik dank je voor mijn leven, het vertrouwen dat je me gaf, het positieve inzicht in het leven, de zakelijke instelling en de onvermoeide doorzettingskracht om iets van het leven te maken en mijn doelstellingen te bereiken. Je had steeds een oog voor mij, gaf steeds goede raad en leidde me in de juiste richting. Dank je wel. Van kind af aan was ik geïnteresseerd in de business. Op vakantiedagen ging ik met je mee klanten bezoeken. Luisterde mijn kleine oortjes gretig naar hoe je met je klanten omging. Altijd zeer lief, professioneel, ze hielden zoveel van jou. Omdat je toch zo'n charmante vent was. Als er shows georganiseerd werden, was ik van de partij. Met Sonja, een van je beste klanten en goede vrienden, ging ik mee helpen om te wachten. Verkopen was mijn leven, juist zoals dat van jou. De appel valt niet ver van de boom. Ik kende al je medewerkers op kantoor, je team van verkopers van wie ook hier verschillende aanwezig zijn. Om samen je leven te vieren. One big happy family. Iedereen bewonderde meneer Baatens, hun leider, hun toeverlaat, hun voorbeeld. We zijn zo'n goede vriend geweest van kind af aan en we konden gezellige conversaties hebben met elkaar. Tot zelfs op de laatste dagen in het hospitaal. Elke dag een telefoon. Hallo papi, zijn die hè? Ja, Rita. En de erger. Hoor het weer. Je hebt me steeds gesteund en bewonderd in al wat ik deed. Muziek, viool, ballet, voordracht, toneel, noem maar op. Je was altijd heel fier op mijn schoolresultaten. Ik werkte altijd heel erg hard om de eerste van de klas te zijn, dat jij en zwang van vier zijn. Je herinnert je waarschijnlijk de tijd dat van bij je 30 morgens samen naar Gent of Antwerpen reden om voordrachtwedstrijden mee te komen, samen met een bende van het chauffeurtje mee. Je herinnert je waarschijnlijk de lange nachten, voorbereiding van balletrecitals, maken van tutus en al die zaken. Je zat steeds op de eerste rij, je blunderde. Je herinnert je waarschijnlijk het gekiek van mijn viool door het huis toen ik al 7 jaar begon te spelen. Goed meisje, zei je dan. Veel oefenen buiten kunst, je komt er wel. Je herinnert je waarschijnlijk de prachtige reis naar Spanje, Zuid-Frankrijk, Duitsland, Zwitserland, noem maar op, samen met de familie en vrienden, gezellige vakantietijden doormaken. Het was plezant. Je gaf me een fantastische jeugd, die ik nooit zal vergeten, en waarvan ik vandaag, onze zoon Bas, veel meer geef. Alle feesten, de familiefeesten, kerstens, nieuwjaar, verjaardagen, was altijd van de partij om alles te versieren en ook te decoreren. Je herinnert je waarschijnlijk nog wel. De papieren snippers die met de verjaardagen over hier het huis hingen. Je herinnert je waarschijnlijk nog wel de 70ste surprise party achter in de tuin met de ganse familie en al je vrienden. Die 80ste samen met je zus, Dirk en ik en Bas in de lakker. Het was altijd fijn om samen te zijn. Alhoewel ik ver van je weg was, waren we elke dag verenigd in ons telefoongesprek. Ik keek er toch zo naar uit. Onze Bas was je opa. Je was er fier op hem. Hij bracht zoveel vreugde in je leven. Je was altijd erg geïnteresseerd in zijn schoolse activiteiten, zijn muzikale aangelegenheden. Zijn speakeasy jazzband die hij was starten en die je ook vaak aan telefoon kon nemen luisteren. Elke dag had hij weer een babbeltje. Ik hoorde de glimlachjes. De laatste maanden ging het echt iets moeilijker. Daarom had ik gepland deze zomer 3 weken bij jou door te brengen terwijl Bas studeert in Argentinië. Maar helaas verliet je mij op de dag dat ik terugkwam.
zal je heel erg missen. Onze dagelijkse gesprekken. Je positieve invloed. Mijn rots. Mijn toeverlaat. Mijn beste vriend.